En dus ook in Borgloon werd 1 man gearresteerd. De man zou mogelijk banden hebben met de motorbende Bandidos. Die club heeft blijkbaar al langer een oogje op Borgloon, want bij de stad kwam er enkele maanden geleden een aanvraag binnen van de Bandidos om een feest te mogen organiseren in het cultureel centrum. De stad weigerde dat. De huiszoeking in Borgloon gebeurde vanmorgen in een huis in Bommershoven. 1 man werd opgepakt. We hebben van de Nederlandse justitiële autoriteiten de vraag gekregen om bijstand te verlenen aan een huiszoeking. Die huiszoeking kadert dus in het grote Nederlandse onderzoek naar de illegale motorbenders die actief zijn in de regio. Volgens onze bronnen zou de man banden hebben met de motorbende Bandidos. Dat die ook in Borgloon actief zijn was voor burgemeester Danny de Neuker wel een verrassing. Ik had totaal geen weet van de link die er zou zijn van de Bandidos met Borgloon. Maar wel doet er mij vandaag aan denken dat een Duitser en 2 Nederlanders een aanvraagformulier hadden ingediend om een zaal af te huren in Borgloon. En dat was voor een gesloten bijeenkomst van een motorclub BMC. De huiszoekingen tonen nog maar eens aan dat de motorbendes wel erg verspreid zijn en dus ook banden hebben over de landsgrenzen heen. Men weet elkaar makkelijk te vinden. Niet alleen weet ik mijn collega's in België en Duitsland te vinden, maar dat geldt ook voor de criminelen die strafbare feiten plegen. En dat betekent dus dat we daar nadrukkelijk alert op moeten zijn als overheid.